Guys, pupunta kami sa sa lotong bahay. Kasi sabi ng mga kabayan natin na mas marami daw itong mga mapagpipili ang pagkain. Kaya pupunta kami doon, titignan namin kung anong pwedeng pili. At saka isang tilapia. Yes po. Wow, cool. Alam mo, titignan ko lang ito sa internet. Kasi ang layo miles and miles bago ko narating. Netherlands. Oh my God! Nagigil ako ng meron silang bangus, meron silang afritada, kumpleto, lahat. Ay, sarap. Yung asawa ko tinatakpan na yung mata ko. Kasi wala ito sa Netherlands yung kabayan. Oo. 19. Kaya lang iikot kami papuntang Las Vegas, San Francisco, Palm Springs. Pero babalik pa naman kami dito, the same place. Wow! Yay! Yeah. Ayan guys, ang dami-dami. So nice. And sige, bakit yan? Oh. Paano mo ako? Chicken. Ang sarap talaga guys. Sorry, hindi na ako nakapag-intro. Talagang nagutom. Ang sarap lahat. So we started with the egg barbecue. Ja, ik dacht al, je smaakt echt kennen. Sabi na asawa ko yung barbecue nila kasi yung sarap ng niluluto ko. Sabi nilang dalawa. Kilala daw nila yung lasa. Siyempre Pilipino. Nakang nga. Pampano. Ang tagal-tagal ko na yan. Gusto mo tikman. Tikman natin. Chicken leg or tilapia? Tilapia. Oh, dan dorado. Nee, zo'n pampano. Wat is dit? Pampano. Dorado. Oh, tilapia is beter? Is dat een andere tilapia? Vis. Waarom heb je zoveel besteld? Laat een beetje Dat doe je voor. Omdat het is de eerste keer in wat zoveel jaar dat de Filipijns eten Ja. Nee, vanavond. Ik wil al een jaar geleden toen ik aan het verdedigen. Ja. Is grappig. Want halo-halo? Ito eh? Nee. Een bodemloze Ja, er zit ook nog een hoop in die zak, toch? Ik heb niet Is het helemaal saus? Er is more I don't know what is that. Dat bedoel ik. Oh my god. Er zit nog meer in je tegen. Het vis moet je eten. Want daar kan daar goed zijn. Masarap. Heb je de adobo geprobeerd? Masarap. Can I serve tonight to you? Nee, wat hebben. Nee, ik wil anders eten. Ik wil anders eten. Oh ja, je hebt twee keuzes. Ik weet niet wat ik eten. Ja. Je kan niet zoveel eten, want nu in de middag zou het in de midden van de nacht moeten zijn. Dus dan kan ik ook niks eten. Wat doe je dat toen die ogen? Is ook din Filipino ka mo. Nou, gewoon avond genoeg uit.
You know what I have kid on this? To make it cool. When I extract the underbrow, I just do so. And the mancha... Ik stond er dus zoveel in als ik kon. Is goed, hij is Pwede eerlijk. ko. Dat is goed, dan is het niet eerlijk. Ik snap eigenlijk wel als ik maar gewoon zo erin doe. Meer voor de weg doen. Ja, dat is het water goed. En er zit overal zo. Kijk op. Nee. De vis moet op de kanaal zijn. Deze op, we proberen te doen. Dus de barbecue is inderdaad mama's barbecue. Daarom, dat zijn ook. Isa ka? Lutong bahay. American. Op. Een tapioca zit erin, want ik wil er niet uit. Taktak mo. Dan ben je te terug voor je. Ja. Dan moet je op dan. Anak ko dito lang ko. Daling. Dat ding. At may mama indawat ka. Waso bakit? Ja, dat is blokje. Oh, daar is het breed voor. Kijk, ik heb tonijnbrullen. Zal ik dit moeten zeggen? Ik heb er niet zin in. Nou, komt een beetje dit en dat. At siya na start. Ja, weet je wat het is? In the Netherlands heb ik dat één keer salad gemaakt. En die heb ik ook gegeten. Heb ik in de markt gekocht. Dito kayo pa tabi namin. Namiss ko kasi Pilipino eh. Aww.